Boys, welkom bij een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag gaan wij de Eredivisie voorspellen voor het seizoen 2020-2021. Een seizoen met deel zonder supporters. Allemaal rarigheden er tussendoor. Dan gaan we wel zien hoe dat eigenlijk gaat uitpakken. Ik ben wel benieuwd, maar ik heb hierdoor een voorspelling gedaan. Staat ook voor jullie in beeld. Ik heb alles eigenlijk wel toegevoegd. Dus hopelijk vind je het een leuke video. Doe allemaal een blauw duimpje omhoog op deze video. En ben je nog niet geabonneerd? Alsjeblieft jongens. Deel mij richting de 500 subs. Dat zou mij erg helpen daarbij. Toen heb ik als mijn laatste RKC hier ingevuld. Op dit moment weet ik niet heel veel van clubs. Ik drink onder wel een cola af en toe. Ja, RKC denk ik toch wat laatst eindigt. Hebben naar mijn mening wel de minste selectie. En we hebben op zich wel met een Anita een goede versterking gehad. Met Van der Wiel. We moeten allemaal kijken hoe die twee echte internationals het gaan doen. Maar het ziet er leuk uit. Maar ik denk dat ze toch tekort gaan komen. Ze kunnen ook gewoon mij verrassen. Maar dat denk ik op dit moment nog niet. Ze spelen op zich. Ze hebben afgelopen seizoen wel heel mooi voetbal gespeeld. Alleen ze praten te winnen. En dat is jammer. Als nummer 17 coach voor FC Emmen. En nummer 16 Fortuna Sittard. Nou, dat kan in mijn mening ook andersom zijn. Maar dat komt ook omdat... Ja, Emmen heb ik namelijk geen goede voorbereiding zien draaien. Die heb verloren met volgens mij 4-5-2 van Cambuur. En dat is best wel matig. En die hebben ook dan weer best wel wat nieuwe spelers erbij gereden. Dus ik denk dat Emmen dit jaar helaas uitgaat. Sorry, FC Emmen supporters. Maar het kan ook gewoon Fortuna Sittard zijn. Die zijn met Mark Diemers een C-sensor kwijtgeraakt. Met hun aanvoerder Wessel Dammers zijn ze kwijtgeraakt. Ook aan Groningen. Dus ik denk dat die het ook heel moeilijk gaan krijgen. Dan hebben we wel met Emil Hansson een goede versterking voor de teampositie weten te halen. Ben Rienstra's controleur goed erbij. Dus ze hebben geen slechte ploeg, maar wel een compleet nieuwe ploeg met nieuwe basisspelers. En de belangrijke mensen gaan ze echt wel missen, zoals Mark Diemers die nou bij Feyenoord speelt. Als nummer 15 denk ik toch VVV. Die heb ik ook zitten twijfelen om die als nummer 16 of 15 nummer 17 of 16 te doen. Want die hebben ook gewoon een matige helft, maar die hebben afgelopen seizoen maar twee seizoenshelft nog wel verbaasd eigenlijk hoeveel punten ze hebben gepakt. En hopelijk kunnen ze dat voor in hun Venlo dat blijven doen. Als nummer 14 is ADO Den Haag. Ik denk zelf dat ADO dit seizoen nog wel kan gaan verrassen. Een totaal nieuwe staf met Alexander Rankovic aan het roer. Hebben hun belangrijke mensen Tommy Beugelsdijk en Lex Immers verkocht. Dat heeft behoorlijk op een salarishuis ingeslagen. Dus daardoor konden ze wel wat nieuwe dingetjes doen. En het elftal begint steeds meer vorm te krijgen. En ze hebben mij ook wel verbaasd in de manier van voetbal. Ze spelen waarschijnlijk 4-2. Dus ik ben wel benieuwd naar die ploeg. Nummer 13, Heracles Almelo. Ze zijn weer belangrijke spelers kwijtgeraakt. En de Mauro Junior is weer terug naar PSV. En Dessus is naar België gegaan. Voor mij Peterson is ook weer weg. Dus ja, die hadden ze al niet meer. Maar ze zijn echt wel spelers kwijtgeraakt. En vooral voorin. Dus het is voor... Ik denk dat ze dit jaar een minder jaar hebben, waardoor ze volgend jaar weer omhoog gaan gaan. En dan denk ik dat ze dit jaar eigenlijk een minder jaar gaan draaien. FC Twente heeft best wel leuk spelers weten aan te trekken. De nummer 12 gok ze. Ik denk dat ze best wel goed gaan doen. Maar ze gaan op een gegeven moment ook lopen tegen een mindere fase. Ronald staat in de trainer dus. Maar ik denk dat ze toch wel daardoor, door de vele jongens die ze hebben, toch wel een dipje gaan krijgen. En ja, dat denk ik dan. En nummer 11, Sparta. Sparta, hele goede ploeg. Nog altijd met Henk Vrees aan het roer. Dus die gaan mij denk ik ook gewoon weer verrassen. Een goede inhoud en dus wel lekker in de middenmoot. En hetzelfde geldt voor mijn club, Pek Zwolle. Ik heb nou ZC aan, maar het is de vlag van Zwolle, mijn club. Ik denk dat ze gewoon 10 gaan. Ze hebben voor mij een best wel goede voorbereiding gedraaid. Als ze wonnen, was het vaak, volgens mij vaak de nul. Je wint van AZ, Heerenveen win je. Je won van Groningen, heb je 2-0 gewonnen door twee keer Reza. Dus ik heb wel vertrouwen in het seizoen.
Maar aanvallend komt het denk ik nog wel ietsjes tekort voor richting de subtop. Verdedigend staat het nu wel allemaal goed. Ik denk dat ze vooral aanvallend nog wel extra creatieve impulsen nodig zijn. Of het wat ik zou doen is, als bijvoorbeeld zijn, de speler met diepgang is snelheid halen. Dus een type Lukaku, Narsing, dat soort type jongens die met snelheid tegenstander kunnen gaan verrassen. Heerenveen heb ik op plek 9 neergezet. Want ik denk dat Heerenveen nog best wel wat op de transfermarkt gaan doen. Ze hebben Eduki voor 12 miljoen weten te verkopen. En ze hebben nu Henk Veerman al weten terug te halen. Maar ik denk ook dat ze nog best wel op de markt gaan doen. Want ik weet toevallig dat ze komende week waarschijnlijk wat nieuwe spelers willen gaan presenteren. Dus daar ben ik allemaal wel benieuwd naar. Maar ik denk dat Heerenveen het toch nog redelijk gaat doen komend jaar met Julians aan te horen. Willem 2 is nummer 8. Ik denk dat Willem 2 gewoon een redelijk steady seizoen gaat draaien. Net als vorig jaar eigenlijk. En dat denk ik een beetje. Groningen gaat nummer 7 eindigen. Op zich een goede ploeg. Nu met Arjen Robben erbij. Extra kwaliteiten erbij gekregen. Dus die gaat ook gewoon richting voor de playoffs. Hetzelfde gaat voor nummer 6. Vitesse. Heb ik expres Vitesse daar. Ik denk dat Vitesse toch het minst van die top 6 is. Toch het minste kwaliteit. Nieuw trainen. Nieuwe tactiek. Maar wat ik volgens mij hoor. Het ziet dan best wel goed uit bij die club. Nummer 5 AZ. Ik denk dat AZ dit jaar toch gaat tegenvallen. Tegenstanders weten op een gegeven moment hoe AZ wil spelen. Dus die gaan zich ook erop inspelen. Ik denk nog wel dat een Kelvin Stengs of een Marvin Boadu een Koopmeiners nog een transfer kan gaan maken. Met name Koopmeiners is daar heel belangrijk voor spelen. Dus die gaat denk ik nog wel eens vertrekken. En dan gaat AZ nog wel heel moeilijk krijgen met de jonge jongens die ze hebben. En het toch wel een hele smalle selectie. Dat was nummer 4 Utrecht. Utrecht heeft een hele brede selectie daarin tegen. En ook gewoon een hele goede basis. Toen tegen Zwolle heeft daar thuis van verloren. En Utrecht kan gewoon een complete basis eigenlijk eruit halen. En gewoon nog een eredivisiewaardig LTW erin gaan sturen. En gaat denk ik Utrecht naar plek 4 halen. Nummer 3 PSV, ja. Nieuw trainen. Die moet de hele tactiek erin gaan slijpen. Dus dan denk ik dat PSV 3 gaat eindigen. Nog nu weinig echte transfers. Alleen hun linksback Philip Max. Goede transfer. Goede, echt hele sterke linksback. Aanvallend, verdedigend goed. Heeft het goed gedaan toen bij Augsburg. Dus ik denk dat PSV 3 gaat eindigen. Maar aangezien Ajax eerst gaat eindigen. Feyenoord 2e. Want Ajax heeft gewoon het meeste budget. Met goede aankopen. En een Kudus die echt gewoon echt heel goed is. Van de Beek is dus verkocht. Er gaat waarschijnlijk nog wel een niveau bijkomen, gok ik. Maar ze hebben gewoon echt gewoon een hele goede ploeg staan. Veel snelheid ook met Anthony die aangekomen is. Gewoon een hele goede voetballers. Dus Ajax is eigenlijk verplicht aan het budget, aan de selectie, aan alles eigenlijk. Om kampioen te worden. En ik denk dat het ook wel gebeurt. Feyenoord is wel een gevaarlijke outsider, denk ik. En met Dick Advocaat nog steeds aan het roer. Denk toch dat ze het 2e gaan eindigen. Dat eigenlijk net die kwaliteiten wel heeft. Maar kan Feyenoord de reeks van vorig jaar doorzetten? Ja, dat kan nog een heel leuk jaar worden, denk ik. Qua topscorers dit jaar denk ik dat een Pusantadic gaat verrassen. Ik denk dat Robben, mits hij fit blijft, ook nog best wel wat kansen gaat krijgen op veel goals en assists. Verder denk ik dat Boadu nog veel goals gaat maken. En ik denk zelf dat Robert Bosanić de topscorer wordt van de Eredivisie. Dan was dit mijn voorspelling van het seizoen 2020-2021 van de Eredivisie. Hopelijk vonden jullie het allemaal een leuke video. Willen jullie ook andere competities laten zien? Laat allemaal weten in de reacties. Dan ga ik die snel maken. Maar veel meer video's gaan komen. Dus abonneer even massaal op mijn kanaal. En dan gaan we richting de 400 abonnees. Het zal jullie echt mij wel helpen. Over 2 weken gaan we natuurlijk ook weer lekker livestreamen. Gaan met FIFA 21 demo gaan we lekker met kijkers spelen. Wil je meedoen? Jongens, alsjeblieft abonneer. Dan ga ik gewoon een potje tegen jullie spelen. En dan gaan we het wel allemaal bekijken. En dan checken jullie allemaal later, boys. Later.